Wij zijn Hanneke en Hemke. Dat wil zeggen, ik heet Hemke en onze vrouw heet Hanneke. Maar ons Hanneke is er vanochtend niet bij. En dat gebeurt wel lekker als ik op stap kom. Hé, dat waren niks geworden, hè, met dat bandje van de herder voor de gemeente. Ik had nog wel van de burger, erger nog, weet je wel. Had ik een uitnodiging gekregen voor een sollicitatiegesprek. Dus ik in het goed pak, op met de fiets, naar het gemeentehuis. Kom ik daar bij de mollaan aan, had ze een groot gat gegraven en daar viel ik mee in. Wel mijn paksmerk, ketting van mijn fiets. Dus ik gooi die fiets tegen de lantaarnpaal. Ik zeg, rotfiets. Komt daar natuurlijk weer net de pastoor aangereden, hè. Nou, die hoorde die hele litanie van alle heiligen van mij. En die zei, nou Hemke, als jij zo doorgaat, jongen, dan kom jij niet in de hemel. Ik zeg, zo weet, hoef ik helemaal niet, ik hoef maar naar het gemeentehuis. Nou zit die. Maar ik zou toch denk ik liever op een laster zijn dan op een fiets. Ik zeg, ja, kon zo anders toch nog maar eens werk tegenvallen als je het hele jaar bij ons in de keuken aan een spijker moest hangen. Enfin, kom ik op het gemeentehuis aan, vul de laat natuurlijk, meld ik mijn eigen bij Token van Groenhoven, secretaresse van de burger. En die zei, de burgemeester is nog even in een telefoongesprek, maar je kan hier wel wachten en laat mij maar vast uw referenties zien. Ik zeg tegen Token, zeg ik tegen Token, zeg ik. Moet hij nou echt? Ja, ze ziet iedereen laat hier altijd zijn referenties zien en als je geen goede referenties hebt, mag je geen schijn van kans. Ik zeg, ja, maar dat kan ik toch niet maken? Jawel, zei ze, dat is heel gewoon. En ik heb al zoveel referenties gezien, ik verschiet nergens meer van. Ik zeg, nou ja, in dat geval, nou, toen kwam met de burgemeester binnen. Was maar goed ook. Dus ik kom maar weer. Dus ik ben mee, werkkamer in. Hij zei, Hemke, heb jij eigenlijk wel verstand van schoof? Ik zeg, nou, daar heb ik anders toch wel zat op geoefend, zou ik denken. Hij zei, nee, maar heb jij niet meer verstand van koei? Ik zeg, oh, daar zit ik heel mijn leven al tussen. Hij zei, kijk, dat is nou net wat wij zoeken. Want het idee van een kudde vinden wij wel goed, maar dan niet in grote schare schapen, maar in kleine kudde koeien. Schotse hooglandrunderen. Ik zeg tegen een edelachtbare heer burgemeester, ik zeg, burger, zeg ik tegen burger, ik zeg, jongen, zou je dat nog wel doen? Schotse hooglandrunderij, dat is Brits rundvee. En wil je het weten, hier dadelijk een BS-epidemie. Hij zei, ja, maar daar heb ik nou juist jou voor nodig. Want dan kan jij mooi naar Schotland gaan en daar voor ons is een paar goede, gezonde koeien uit gaan zoeken. Nou, dat leek mij wel waar, hè. Als je regelt dat maar hier met de gemeentesecretaris, dan komt dat wel goed.
Ik zeg, moet ik dat dan niet regelen met Token van Groenhoven? Hij zegt, nee, dat soort zaken regelen wij met de gemeentesecretaris. Dat is bon. Zeg niet waar, stond bon, ouvrier. Ja, België is nooit sterk geweest in onthouden van normen, hè. Enfin, zeg ik naar huis, zeg tegen ons Hanneke, Hanneke zeg ik tegen ons Hanneke, ik zeg, Hanneke zeg ik gooi voor de gemeente naar Schotland. Oh, ze zegt, dat is leuk. Wat zal ik aan doen? Ik zeg, ho, zeg Kees. Ik gooi naar de gemeente, jij niet. Ik gooi naar Schotland. Ja, zegt ze. Nou zijn wij al bekend 30 jaar getrouwd. En nooit heb ik mij eens mee ergens heen genomen. Ik zeg, ja, het is ook wel weer geweest, hè. Nou, weet je wat het is tegenwoordig met vrouwen? Ik vind ze leuker als ze van iemand anders zijn. Enfin, ons Hanneke die lijkt trouwens ook een beetje aan een verhoogde stofwisseling. Komt elke week naar je kleren. Onderhand waren het dan toch zo wijd dat die reis begon. Had Tom Boumevrier allemaal geregeld. Zeker naar Schiphol. Stap in dat vliegtuig. Komt er net voor mij in een vent zitten. Daar waren een geïmmigreerde Fries. Ja, en Friesen, dat is aardig volk. Hebben allemaal van die aardige namen. Van Wubbe, Sietse, Ritsen, Fokke. Ja, die denken dat Romme, dat het een voornaam is van een Fries. Omdat die kan schatsen. Had die vent op zijn schot een grote zwarte bal liggen. Ik zeg, is dat een bowlingbal? Hij zegt, nee, dat is een bal. Ik zeg, een bal, maar is dat nou weer goed voor? Hij zegt, dat is voor de zekerheid. Voor de veiligheid. Kijk, het risico dat je aan boord stapt van een vliegtuig met een bom erin, is 1 op de 10.000. Maar dat je aan boord stapt van een vliegtuig met 2 bommen erin, die is 1 op de 10 miljoen. Liep er ook zijn stewardeske rond, hè? Een knap zwart neger meidje. Beetje slanker als die net hier te zien waren. Ik kan er stuk ook mee doen. En die ging in het middenpad, ging die zwemvesten stond te demonstreren. Ik zeg, de volgende keer vat ik een boot. Dan demonstreren ze de parachutes. Trekt die Fries dat meisje in één keer op zijn schot en die zegt, blijf hier zitten. Ik zeg, wat is dat nou weer goed voor? Hij zegt, dat is voor de veiligheid, voor de zekerheid. Als er iets gebeurt, zoeken ze altijd eerst naar die zwarte doos. Die vent, dat waren een opschepper. Die had het met zijn eigen getroffen. Vertel allemaal verhalen over hoe grote boerderij die wel niet in Amerika had. Ik heb een enorme farm in de States, zegt hij. Ja, als ze dan even in Amerika wonen, kennen ze geen Nederlands meer. I have an enorm big land, zegt hij. Ik zeg, ja, wij hebben ook een agrarische onderneming in het zuiden des lands. Hij ziet, mijn land is zo big. Als ik daar met een auto omheen wil rijden, heb ik 2 dagen nodig. Ik zeg, ja, zo'n auto heb ik ook eens uitgehaald.
Heb je ook allemaal foto's bij zich, hè? Van zijn farm en van zijn koei en van zijn paard en van zijn kampioensprijsstier. Met zijn grote ringen in zijn neus. Zeg zo, dat is een heel piercing. Ja, zit ie. Zeg, hoor, daar hou ik wel van piercings. Ja, zit ie. Ik zeg, zou jij dan wel eens een foto willen zien van een lul met ringsjes? Ja, zit ie. Ik zeg, dan moet ik eens in een paspoort kijken. Hij wil me toch kort? Ik zeg, volgens mij ben jij van het pedaalhemmer-team. Zo'n pedaalhemmer van Brabantia, weet je wel? Aan de buitenkant ziet het er allemaal nog wel redelijk uit. Maar als je onder op die teen draait, dan gaat er boven zijn grote klep open en dan komt een partij rotzooi tevoorschijn. Nou, dan ben je wel stil van. Ik heb hem niet meer gehoord. Tot in Schotland toe. Maar het vliegtuig waren geland. En ik in Schotland op zoek naar de adres waar ik moest zijn. Hè. Moest ik zijn bij een event die heette McDonald's. Zo'n oude koeienfok. Ik dacht dat het een kouffucker was, maar dat was niet goed. Maar ik had in Schotland weer eens naar een McDonald's zoeken. Hè. Dus ik onderhand kwam bij zijn boerderijke. Zat daar een hele oude schot. Met zijn kilt aan. Ik zeg, ben ik hier bij McDonald's? Hij zei, ja, je bent bij McDonald's, bij Old McDonald on the farm. Ik denk, verrek, ik kom me bekend voor. Ik zeg, heb jij hier ook koei? Hij zegt, wat? Ik zeg, koei. Moe, moe. Oh ja, zit die. De moe hier en de moe daar en de moe daar. Ik denk, verrek, wat ken ik die vent toch van, hè? Ja, die McDonald, dat is een aardige. Dat is een hele goede mens, maar een echte schot, hè? Hartstikke zacht. Die heeft zelfs braille geleerd, dat kan hij s'avonds lezen met de lamp uit. Dus ik zeg tegen die McDonald's, Mac zeg ik tegen hem, ik zeg Mac zeg ik, hoe weet je nou of een koe de gekke koeienziekte heeft ja of nee? Hij zegt, oh dat is heel handig. Als het vlees van zijn eigen van de barbecue afspringt, dan gaat ze bij je zin. Hij is een aardige, die Mac. Hij holt elke dag de krant van gisteren. Ik zeg, Mac, daar heb je toch niks aan. Het is toch alleen maar oud nieuws. Als je er geeft niks, want ik lees alleen maar het weerbericht. Ik zeg tegen die Mac zeg ik tegen die Mac, ik zeg, Mac zeg ik, wat is nou het voordeel van Schotse koeien? Hij zei, het voordeel is dat ze zo zonnig zijn. Die zijn zo winterhard, daar hebben niet eens een stal voor nodig. Die hebben een ingebouwde antivries. Ik zeg, nou dat lijkt me wel wat aan, hè, voor de gemeente. Maar ja, die Mac, dat is een aardige. Hij vertelde mij dat hij ook een vriendin had. Die is nog ouder dan hij. En die zit in een rolstoel. Dan verslaat ze tenminste geen schoen meer. Ik zeg aan een vriendin in een rolstoel, daar wil ik toch ook niet veel aan. Oh, ziet hij, daar valt nog al mee. Kom ze elke zondagavond hier bij mij zit die. Parkeert ze die rolstoel net voor mij. Vat mij zo vast. En dan is de kilt toch weer handig, hè?
En ondertussen zit hij lees ik een seksbusje. Ik zeg, vindt ze dat niet vervelend dan? Hij zegt, daar weet ze niks van, want het is in breien. Ik zeg, ja, maar dat dan toch ook niet veel aan? Als je daar valt nogal mee. Ze heeft Parkinson. En je merkt, als je dan toch hier in Schotland bent, dan moet je ook maar even naar Loch Ness gaan. Ik zeg, waar is daar nou weer te zien? Hij zei, een monster. Ik zeg, dat zie ik thuis al 30 jaar in. Dus ik heb van die weg een paar koeien overgenomen. 3 Schotse hooglandrunderen. Die hebben we niet gekocht. Die hebben we geleased. Daar hoefde niks te investeren. Hoeft zelfs geen stal te bouwen. En komen ze van het leasebedrijf elke week de antivries bijvullen. En als je het niet gelooft, dan ga je maar kijken in het plan die bijvoorbeeld, want daar lopen ze.